Hoi, leuk dat je weer kijkt naar onze video. Ik ben Karin, Jules is daar lekker bezig. En deze week hebben we eigenlijk een heel relaxte week gehad. Ja, het was lekker weer. We hebben andere dingen gedaan, zoals heel veel administratie geregeld. Dat is altijd heel... dat kost altijd heel veel tijd in Frankrijk. Maar goed, dat is dan maar zo. Hè? Dus dat moeten we ons niet over opwinden. Daar gaan we gewoon lekker mee, go with the flow. Ja, dus we hebben niet echt een project gedaan deze week. Of iets geklust of zo. We hebben heel veel gewandeld. Naast alle administratieve klussen. En daar laat ik jullie leuke plaatjes zien. Ik heb jam gemaakt. Ook hartstikke lekker. Hoort echt bij Frankrijk om lekkere jam te maken. En Jules is begonnen de wc op te knappen. Nou, ook hartstikke fijn dat dat gebeurt. Maar dat is nog niet klaar deze week. Dus nog geen nafoto. Pas het beginnetje. Ik laat je straks ook even zien wat ik allemaal wil gaan doen in mijn werkruimte, atelier. Hierboven. Want dat is de kamer waar zich allerlei projecten verzamelen en dan blijven liggen. Ik heb de ruimte eigenlijk alleen maar gebruikt om achter de computer te werken. En nou ja, mijn kledingkast is daar, dus daarvoor natuurlijk. Maar ik was nog niet creatief. Ik heb nog niet geschilderd. En dat vind ik op de ene kant jammer. En op de andere kant heb ik daar ook gewoon helemaal geen ruimte voor in mijn hoofd gehad. Maar dat gaat veranderen, want... ik heb diverse dingen gekocht, zoals een goede werktafel, noem maar op. Om het beter in te richten, zodat het handiger is voor mij. Dus de komende week is het slechte weer en ik hoop dat ik daarmee aan de slag kan gaan. Dus wil je dat niet missen? Dat lijkt me nou zo leuk. Abonneer je dan op onze kanaal. Het is helemaal gratis. Doe ik het belletje aan, dan hoor je ook, of zie je ook, krijg je een melding als we weer een nieuwe video hebben geüpload. Dat doen we in de regel zaterdagochtend. Nou, het lijkt ons hartstikke gezellig. Het is goed voor de zichtbaarheid van ons kanaal. En je helpt ons daar een handje bij. En je ziet zelf wanneer een nieuwe video komt. Veel plezier mee kijken! Nou, vandaag ben ik bezig lekker jam te maken. Ik heb gele pruimen gevonden bij de groentewinkel in het dorp. En ik maak hier met een origineel Franse jampan en een lekkere jam. In een paar van de jampotjes heb ik verse rozemarijn erin gedaan. Die heerlijk geurt. Net geplukt uit de tuin. En om een beetje te experimenteren heb ik wat citroenschil in de jammassa gedaan. Dus even kijken of dat lekker is. Ik hou wel van een beetje experimenteren met jam. Zo lekker. Ik ben gek op zelfgemaakte jam.
Oké, dit is mijn atelier, werkruimte, kledingkastruimte. En ik laat je even alle projecten zien die hier moeten gebeuren. Nummer 1 hebben we hier een scheur in de muur, even bij het plafond, die eigenlijk tot hier gaat. Nou is het op zich niet zo erg dat er een scheur is, alleen wat heel vervelend is, hier komen de mieren doorheen. En niet 1 keer, niet 2 keer, maar gewoon iedere dag als het warm weer is. Dus helaas heb ik nu naar echt bijna 1 liter azijn gebruiken iedere dag. Dat helpt dus niet. Heb ik toch maar mierengif gebruikt. En ik ga die scheur dicht doen met rebouchage. Dus een soort gipsopvuller. En daarmee hoop ik dit probleem te verhelpen. Het is een beetje vervelend. Iedere avond als je naar bed wil, moet je eerst heel veel mieren bevechten. En die komen dan echt de hele muur naar beneden. En als je wil gaan slapen is dat niet zo fijn. Volgend project. Ik heb een hele verzameling van prachtige gouden lijstjes en leuke dingetjes om op te hangen. Dit is voor de wc, hebben we dat bedacht. Maar ik moet het allemaal nog samenstellen, uitzoeken, welk plaatje in welk lijstje, etc. Hier heb ik een andere verzameling van kleine kunstwerken die ik door de afgelopen jaren verzameld heb. Van diverse kunstenaars en van mezelf. Hele leuke dingen die ik echt heel leuk vind. Dit is voor een gallery wall die ik in het huis ergens wil maken. Ik weet eerlijk gezegd nog niet waar. Dat komt dan nog. Dan wil ik deze muur, die wil ik gebruiken om te schilderen. Wit schilderen. Ja, de verfpot staat er al. Als het een dagje regent, ga ik dat dan doen. En ik heb een karretje gekocht om al mijn kwasten en verf op te doen. Want dat ik mobiel ben en overal kan rondrijden mee. En ik heb een tafel gekocht, een soort werktafel, die ik hier wil plaatsen. Dus dit moet allemaal een beetje opgeschoven worden. Zodat ik daar ook aan kan werken, schilderen, kliederen, noem maar op. Die vies mag worden. Dus ook dat is een project. Wat had ik nou nog? Oh ja, leuk. Ik had heel handig van die kurkplaten gekocht. Of soort matten eigenlijk. Zodat ik hier dingetjes op kan pinnen. Maar ik heb die met dubbel plakband vastgemaakt. Maar het plakt niet. Heel irritant. Dus ik moet hier iets anders voor verzinnen om dit op te plakken. Als je er een tip weet hoe dit makkelijk opgeplakt kan worden zonder dat ik het inlijst en met veel spijkers en weet ik veel wat, laat het me weten. Dus dat hoort erbij. Dit is ook een project. Oh ja, en ik heb deze geweldige ladekast hier waar ik heel veel papier en schilderijen in heb. Even kijken, zo. En ik heb hier een oude tapijt op gedaan. Ik wil daaronder, hier ertussen, nog een matras op doen. Of een dunne matras, zodat ik comfortabel op kan zitten of hangen. Die hebben we bovenop voorraad. Dus die komt hier ook nog op. Volgens mij is dat zo ongeveer wat de urgente dingen zijn die moeten gebeuren. Dus volgende week project atelier. Daar heb ik wel zin in, dat het weer helemaal mijn eigen wordt en ik hier lekker zin heb om aan te werken. Nou, het project wat we aanpakken voordat we heel veel bezoek krijgen voor de zomervakantie is de wc een upgrade geven. Nou, dat wordt eigenlijk heel simpel. Namelijk schilderen. Verder doen we niet zoveel. Nieuw lampje erin en decoreren. En, oeps,
De deur gaat eruit. De deur zit in de weg. Oh, dat is ook een beetje hoog. En we gaan alles in een misschien een beetje aparte kleur van de wc schilderen. In een olijfgroen schilderen van echt alles, de hele box. Dus plafond, muren, deurposten. En dan versieren met gouden accenten. Ik heb heel veel gouden lijstjes, die laat ik je zien. Maar daar moet ik allemaal nog leuke plaatjes voor vinden. Ja. Wil je even aanpakken? Ja. Die gaat eindelijk weg. Ondertussen ga ik nog even een ritje naar het dorp doen en jam maken. Ik ga even een kratje abrikozen kopen. En dan kan ik daarmee aan de slag. Nou, een tip voor jam maken. Want ik hou er niet van om eeuwig te blijven fruit schillen en kleine stukjes snijden. Dat vind ik veel te bewerkelijk. En met al die geleersuiker heet het volgens mij en agar-agar is het voordeel dat je niet lang hoeft te koken. En het wordt een dikkere massa. Maar het nadeel is dat die grote stukken fruit die ik dan in de jam doe of in de pot niet goed vergaan. Dus als ik het iets langer laat koken, kwartiertje, 20 minuten, dan valt het fruit uit elkaar en wordt het echt een mooie massa. Tip van de dag van Karin. Wat ga je doen, Jules? Wat er komt te hangen is deze geweldige vondst. Van ik weet niet meer welke voorkant. Van Macron hebben we die En gekocht. wat je ziet is, hier in het midden is natuurlijk een plafondaansluiting. Dat is een IKEA lampje, dus dat moet ik netjes met een kabelgoot. En ik heb dit, ik weet niet meer hoe het heet in het Frans, dit aansluitbakje gevonden. En nou, dan gaan we het aansluiten hier in de hoek. Komt zo in de hoek te hangen, dan word je vanzelf beschenen door het engeltje. Ah, wat leuk. Als je plast of iets anders doet wat nodig is. Ja. En waarom doe je dit voor het schilderen? Ja, omdat ik ga dit dus met kabelgootjes leggen. Ja. En het dan meteen ook in die groene kleur schilderen. Dat het allemaal mooi effen wordt. Dat we het niet zien. En het bakje schilder je dan ook groen? Yes. Oké, dat is dit bakje hier. Dit. Dat komt er overheen. Dat Ja. is een dekseltje voor dit. Voor dit hier. Ik ben het vergeten hoe het heet. Maar... Mooi. Dus in deze video helaas geen kant-en-klare toilet. Dus dat wordt pas volgende week. Komt dan het eindresultaat.